Klop je buik. Hoeveel tel is dat? Hoeveel? Tellen het er helemaal stil is, hè? Daarna zwem je 1, 2, 3. En dan ga je weer stil liggen. En hoeveel tel dan? 15 jongens oppassen. Martina, je staat ervoor. 1, 2, stil. 1, 2, 3, 4, 5. En zwem. 1, 2, stil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7. Jongens. Aan de onderlijnen, jongens. Onder de lijn, hoor. Ben ik vergeten te zeggen. Onder de lijn, hoor. Onder de lijn door en dan zwem je door tot aan de overkant en dan kom je eruit en dan kom je weer terug. Oké, en als je dan staat, ga je vast rustig in het water. Laat je maar rustig in het water zakken. Mogen weer dit spel tegen. Oké, en je hand vast, alle handen naar voren. Komt als eerste in, maar gaat altijd als laatste uit. Ja, wie zal je dat hebben? Nou, genieten van het water. 1, 2, 3.